is ruim 3 jaar geleden, iets meer dan 3 jaar, dat we ook op deze plek horen. En nou weet ik ook wel dat we altijd op toeval bij mensen over de vloer komen. Maar heel soms, uitzonderingen bevestigen de regel, is een tip te mooi om te laten liggen. En we kwamen hier een heel verdrietig verhaal tegen. En inmiddels schijnt het hier weer heel goed te zien. We kregen namelijk een mailtje van kleindochter Jelly uit Spijkenisse. Van Mart en Toos Heldens. Die wonen hier in Den Hegelsum. En Mart was toen erg krank. En hij was toen net terug, meen ik, uit het ziekenhuis. Ja. Je had het beloofd. Ik had alles verwacht, maar oh nee. Hallo Mart. Dag. Dag Bas. Ik heb uit betrouwbare bron vernomen dat het nog ruim 3 jaar sinds we hier waren eigenlijk wel best wel weer goed gaat met die. Jawel. Jawel. En normaal gesproken, want zo was het de vorige keer ook, toen hebben we vooral met Toos gesproken. Toch, Toos? Ja, dat Ja. ja. En ik moet even in mijn geheugen graven. Dig is toen, wat was het nou? Beenmerk van die broer? Ja. Klopt dat? Stamcel. Stamcel. En dat heeft dus geholpen. Ja. Het heeft wel even geduurd, maar het is toch aangeslagen. Het is toch goed gekomen. Wat fijn. Ja, zeg dat wel, ja. Wat ongelooflijk fijn. Want de was toen heel krank. De was volgens mij toen net terug uit het Was net was, ziekenhuis. ja. Ja. Zo'n 7 uur, bed in de kamer. Ja, ja. En goh, wat duidt me dat goed. Want we zien hier nog wel eens dukker door de straat gereden. En dan zogen we natuurlijk de balpen. En wat we eigenlijk nooit doen, omdat al onze gesprekken toevallige ontmoetingen zien, maar uitzonderingen bevestigen de regel. En we kregen een tip dat het, behalve dat je misschien bij grote fans van het programma ziet, van Ongeveer, dat het weer goed ging met Mart. En dan mag geen rooien, je mag allebei 1 keer rooien van wie we de tip gekregen hebben. Van wie je de tip gekregen hebt. Om heen nog eens langs te gaan, want het ging namelijk weer goed met Mart. Maar ja, dat is leuk, hè? Dat is een, ja. Moeten we dat hier in de buurt zoeken of wie? Nee, ja, ik ga geen hints geven. Nee. Zo heet het programma niet. Nee, dat is geen We gaan ook niet doen als klinkt als en 2 lettergrepen en... Nee. Ik zou het niet weten. Echt niet? Oké. Spijkenisse. Daar weet ik zat. Ja? Wie zit het als eurs? Zeg tegen het maar Mart. De dochter. Kleindochter, denk ik. Ja. Jelly. Ja, Ja. Jelly. Wie oud is Jelly? Jelly, die is nou 17. 17. Ja. En die stuurde een hele leuke mail. Ja. Dat de ganse familie het eigenlijk wel leuk zou vinden als we nog eens langs zouden gaan. Want A, het gaat wel goed met Mart, met opa. Ja. Ja. En ja. B, de vorige keer dat we hier waren... Mannen! Mannen van de vuilniswagen. Oh ja. Is eigenlijk de grote hobby helemaal niet aan bod gekomen. Nee, want toen was het beter dat je niet binnenkwam. Nee, ook vanwege de, zeg maar, dat je nog zo... Dat we eventueel een bacterie of zoiets... of zoiets, ja, dat is waar. Toen was ze heel zwak. Heel zwak, ja. Ja. En heel beroerd. En heel beroerd, ja. Ja. Maar waar bewaart ze die? Kom maar kijken. Ja? Ja. Ziet je allebei geboosterd? Nee, Oh, ik heb er 3 gehad.
Oh, daar is er 3 gehad. Ik heb Ja. er 3 gehad. Ook vanwege Van die stamceltransplantatie. stamceltransplantatie. Oké. En dan mocht je pas de booster. Eind van de band. Eind januari mocht je de booster. Oh, dus geen ziet humorsurf geprägd. Waar moeten we naartoe, maar? Hier en naar achter. Helemaal rijdoor. Oké. Goed, geen veur. Jongens, zijn wel even de voetjes vegen, hè? Ja, en toen weer de vorige keer, ja, kijk maar. Wat is het maken? Ja, ik ga nou zo vlees maken. Maar je kunt spijkenissen en die vingen dat lekker, dus. Komen die merken? Kunt jullie dan ook mee? Nou, Ja, hè? want dat is al even geleden dat ze de mail gestuurd heeft. Maar omdat we hier vandaag in deze contraille onderweg worden, Ja. schoot me dat er niet een keer te binnen. Van, hey. Ben ik even de mail terug gaan kijken. Ik dacht van, laten we eens even kijken of ze toezien. Ja. Ja, en toen weet je. Ja. Oh, kijk nou toch eens. Ik zal eerst even Toos, Ja. een typische vrouwenvraag stellen. Wie helpt ze dit stof? Ik zelf. Wat doet ze zelf? Ja, dat doet hij zelf. Ja, dat doet hij zelf. Wie doet dat met een spinnenjeger? Een plumootje? Een Of- plumootje. een plumootje. Ja, een plumootje. God me ja, Mart. Waarom balpennen? Ja, gemakkelijk staat te komen. Ja? Ja, nou niet meer. Is wel geweest, ja. Ja, vroeger was dat echt zo ongeveer het relatiegeschenk, hè? Ja, De balpen. maar ja, als het minder gaat, is dat het eerste. Wat wegblijft, wat verveelt. Ja. Hoe voorzien het er? Ja, of minder te zeggen. Dat is toch wel even vastgelagen ergens, of niet? Nee, want ben ze nou helemaal om aan het zetten, aan het sorteren weer. De dubbele ertussenuit halen eventueel. Ongelooflijk. Daar zitten toch regelmatig gewoon als dubbele tussen. Maar dan zien dat dus... dit is dan bijvoorbeeld één bepaald type, Ja. maar met allemaal verschillende bedrijfsnamen erop. Ja, En hoe weet zich nou of ze alles is? dat weet ik niet. Oh, dat maakt ik niet zoveel uit. Maakt niet even uit. Wat is dan de grote charme hiervan? Het aantal, denk ik. Oké. Is er een balpennenverzamelaarswereldje? Oh ja. Ja, Nou, een tijdje geleden ben ik er ook achter gekomen dat er redelijk wat bitprentjesverzamelaars zien, Ja. bijvoorbeeld. En dat het keiharde concurrentie is. Dat er ook wel eens bitprentjes gestolen werden. Maar hoe hard is de concurrentie in de balpennenwereld? nimmer zo erg als het geweest is. Nee, serieus, is dat een Ja. issue? Ja? En dan ging het vooral om aantallen. Het aantal, ja. Maar om te zeggen van dat ze weggehaald werden, ja. Niet kunnen tellen op de uitbeurs. Dat het dorp kunnen haaien. Dus er zien ruilbeurzen van... Ja. Ik heb echt een wereld voor me geopend nou. En dat is nog steeds. Dat is een, ja, als het mag. Ja, dat snap ik. Maar normaal gesproken... Dus het is nog wel een bloeiend gebeuren. Ik heb in november heb ik de 28e ruilbeurs gehad. Wat? Zelf? Zelf, ja. Oh, die organiseert zich. En, Ja. en waar wordt dat gehouden dan? Hier in dezelfde wei. In een dorp. God, wat leuk. En tel ze een beetje mee in het wereldje? Als ze dit zo bekijkt? Of Dit bist ze de ongekreunde balpenkoning van Nederland? Nee, nee. Ik ben secretaris geweest van de vereniging. Oké. Maar Dus- ik neem aan dat dit een verzameling is waar ze dicht mee kan sloten zien. Ja, dat is helemaal niks. We mogen allemaal nog het grutje. Zien er nou collectors items?
een balpen van een bepaald bedrijf of een instantie wat het niet meer geeft of zo, van ze zegt van, daar ben ik nou extra... Die zullen er tussen zitten, maar om te zeggen van precies die, dat moet ook weten welke firma. Oké. En er zullen er tussen zitten van die bedrijven die er niet meer bestaan. Toos, Ja, wat vindt zich ervan? ja, voor mij nog niet. Ja? Ja, zeker dat. Maar wel in de aanbouw. Nou, de zolder staat ook nog een heel eind voor. Oké. Ja, nee, maar ik vind het fijn dat je een hobby hebt. Ja. Ja. Nou, tot slot, het feit dat dit hun nog is, dat is eigenlijk met geen pen te beschikken. Nee, dat is wel. Daar zie ik ook heel blij om.